lees het maar van het briefje af, want Cassien is de laatste tijd bezig om het uit de hollen te doen. Maar dat doe ik maar net. Goedemorgen gemeente, welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via het livestream. De bloemen gaan als felicitatie van de gemeente naar Teun en Hieke Pontekoe, Meinersma. Ze mochten hun 45 huwelijksjubileum vieren. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Voorganger is dominee Leo Westra. Lector is Cassien van der Veen. Organist Sibat Akkerman. En ons intochtslied is Psalm 33, versen 1 en 2. We zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst. Ja, u's helper is de Heere, die het hemel en ierde makke het, die het brouwbrood oont in eeuwigheid en die het werk van zijn handen net vleenen liet. Daarom, genede, mag hem alle jaren en vrede van God, u's huid en van de Heer, Jezus Christus. Amen. En voor mij, ik een goeie morgen alle heren, gemeente. We wiend alle drie wel eens in de consistorie. Wat is het mooi waar. Maar nog wel een beetje kort. Maar dat zal in de ren van de dag grif beter worden. En in de ren van de maanden die het nog van de held voor ons luidt, we de dagen alleen nog maar langer. In de zinnen komt heger. En het is nou al zo mooi. Dit is wel echt de feesttijd van het hier. En dat is ook de feesttijd in Sjerke, de zo'n weekend tussen Peeske
en Pinkster. En ja, wij krijgen het waar hier in alle soorten en dat kan van dag tot dag oors, maar dit liet nevens mij wel heel mooi zien. Het licht en de kleuren en de liefde en de warmte, die komt ik. Daar wil ik het van de morgen met hem mooi beginnen. En ik denk dat het goed is, wat we verder gaan, wat het dienst, dat we bidden, ik om de need in dezezelfde prachtige vrouw, dat mensen benjeren worden, dat ze je ruimte hebben, dat ze bang binnen voor haar eigen leven. En ik vraag je hem om mij, als ik dat aan jou loert op te roepen, Heere, ontferm jou. Laat ons bidden. Ja, wij bidden, Heer, omdat de Ierde zo goed is, dat we ons er net bij deel lezen kunnen. Dat mensen bang binnen voor gaan leven. In een striepen om Gaza heen. In jouw land Israël. In de Oekraïne. En de landen daaromheen. Werd ik maar vochten werd. En mensen gaan dwande houden. Maar zinloos geweld. Dwars tjen jouw bedoeling in. Dwars tjen de vreugde in. Dat deze kostelijke tijd u staat oproept. Voor al die mensen roepen wij mijn woord aan jou. Heer, ontferme jou. Wij bidden jou, Heer, omdat wij op deze kostelijke ierde us er net bij deel lezen kunnen. Dat mensen net genoeg eten hebben. Dat ze net op een veilig plak wennen kunnen. Dat ze te krijgen hebben met geweld van jouw eigen natuur. Dat ze te krijgen hebben met een vrouw die het veroordeelt. En ze het net mooi komen kennen. Dat ze te krijgen hebben met onrecht en misbruik en uitroepeling en macht die het meesten lieds houdt op een ierde mooi ruimte voor ons alle jaren. Daarom roepen wij mijn woord aan jou. Heer, ontferm jou. En in een vrouw vol zulke kostelijke kleuren, onder jouw heerlijke zinnen, maar de wien van jouw geest in het hier. Bidden wij jou omdat wij ons er net bij deel lezen kennen. Dat mensen het enkel druk maakt om het duister te belegen. Dat mensen menen dat zij het te zeggen hebben moeten. Hoe werd het hindergeet met deze vrouw? Omdat mensen onverschillig binnen en denken dat het alle hier net uitmaakt wat we doen. Omdat we ons er net bij deel lezen kennen. Dat mensen de baan maar jou kwijt laat zien. Daarom roepen wij mijn woord aan jou. Heer, ontferm jou. Zo bidden wij. In Christus naam. Amen. En om vast te houden dat ien us bidden jeet. Ien die het laatste woord heeft in de hemel en op de aarde. Daarom zongen we hem de lofta. En van de morgen doen we dat ver met een peeskelied. 610 en dat zongen wij helemaal.
Laat u dan bidden bij het openen van de schrift. Heere God, wij bidden jou om lucht. Net alleen nog om u's heen, maar binnen in u's. Net alleen nog over deze vrouw, maar ik over deze mierskip. Net alleen nog over planten en beesten en bloemen, maar over u's bestaan, dat iene eindzie leven. Dat wij in handen kregen hebben. Dat wij te gaan hebben. Dat wij loslaten moeten. Jou is lucht. Dat bidden wij. In de naam van Jezus Christus, jouw Zoon. Amen. Dit is mij weer de lezingen die de lezer. Daar komt Salon. Ik zie je mijn plak. Hark dan nou naar het woord van de Heer uit het evangelie van Johannes, hoofdstuk 5, de versen 1 tot 9. Een zieke man op Sabbat beter maken. Na die tijd weer een feest van de Joden en Jezus ging op naar Jeruzalem. Nou weer er in Jeruzalem bij de Schippoorten een vuur, die het in de taal van de Joden Bethsata heet, maar 5 beeldergongen. Daaronder lijnen withoevolle zieken, blinden, kreupelen en lammen. Zo wie er een man die het al 38 jaar ziek lijn hier, door Jezus die lezen zich en vernomen hier dat er al zo lang lei, zei het in hem, wil jouw zoon worden? De zieke zei in hem, Heer, ik heb je mensen die het mij in een fever brengen kan. Als het wetter in beweging komt, als ik erom kom, kiet een oor onderwielens voor mij in het wetter. Jezus zei in hem, kom oorijn, krijg die matras op en gaan. Voort in een waterman beter. Hij kreeg zijn matras op en kon gaan. We zongen al lied 534.
is uit de eerste brief van Johannes, hoofdstuk 1, versen 1 tot zo'n. Het levenswoord. Wat er van het begin al wist had, wat wij jetzt en mijn eigen zien hebben, wat wij ons kogen en met de handen onroerd hebben, omgaande het levenswoord, dat verkondigen wij. Het leven is verschijnd en wij hebben het zien. Wij getuigen en verheljen jemmer van het eeuwig leven, dat bij de heid weer en us verschijnd is. Ja, wat wij zien en jet hebben, dat verheljen we ook aan jemmer. Dat jemmer ook meenschap mij us hebben mij. We hebben dan weer meenschap bij de heid en bij zijn Zoon, Jezus Christus. Dat wij dat schreeuwen kennen, maakt het dus toch alles hinnen blied. Dit is het boodschap dat we van hem jet hebben en dat we hem oorbrengen. God is licht en in hem is altijd geen duisternis. Als wij zeggen dat we meenschap met hem hebben en wij zieken lieke goed us paard in het juster, dan liegen wij en doch het net wat eerlijk is. Maar als wij in het licht us paard gaan, liek als hij ook in het licht verkeert, vormen wij een meenschap met elkaar. En het bloed van Jezus, zijn Zoon, maakt het us rein van alle zonde. We zongen nou lied 659. Gemeente van de Heer, wij hebben verzels alle jaren bijen west, jongens en famkes.
En we hebben alle jaren wel onthouden en memmen en paken en beppen en omkes en mooikes. Hebben we daar wel dingen vregen van huid, mem, paken, beppen, tante. Mooi wie een keer of keer een keer of zie wie is. Bij een vregen. Want bij een binnen afhankelijk en bij een binnen lieds en bij een volle hield iets meer in de ruimte in het leven. En dan jij ze van, kan wie daar net eens heen en kan wie dat net eens doen. Dus dat zit in bij hen om altijd te vragen, kan wie is en mooi wie is. Want ja, ze het zelfs net in de macht. Je bent als bij hen oerlever. Dus je vraagt. En al die pakers en beppers en huiden en mem en familieleden, die krijgen daar dan wel eens genoeg van. Ik weet net, en dat ben dan ik weer ervaringen die je letter opdogen. Denk je, oh ja, verder vraag. Ik heb er heel nog geen zin in. Of dat wordt hem net. Of dat komt nou echt net uit. Maar om dan nee te zeggen, dan krijg je nog meer gezeur, soms. Dus wat zeg je dan? Tenminste, ik heb me daar gauw schuldig om maken hier, als ooit van, no letter, skilk. Dat kan wel eens als wie die kant uitgaan. Of, daar moet heute men nog eens even nooit denken. Of, nou wie zit wel eens zin. Wie zit wel eens zin, dat heb ik als bij vaak te jaren liggen. En als jou dan als bijen dat opslaan, want als ouderen verjit je dan heel vaak nog. Dat heb ik weer al handelen. Gauw weer verder. Maar als bijen kun je dat dan onthouden. Ja, maar hij het hier zijn. Of Beppe het us beloofd. Of wij zoenen toch. Of hij hem er nou al eens zoen en hij hem er nou al nooit dacht. Of wanneer kun je nou een keer? En wat wie dan te jaren vliegen als bijen, dat wie, nou dat weet ik net lucht meer. Dat weet ik net lucht meer. We hebben al wel een heel soort willen om Mark Rutte, als hij zei dat hij ondingen geen actieve herinnering meer heeft. Altijd gewoon op de televisie. Nee, daar heb ik geen actieve herinnering. Nee, maar ik denk, Paken en Beppe die een precies gelijk, dat weet ik net lucht meer. En misschien heb ik me daar wel eens zelfs schuldig om maken. Wat ik maar Jim het woord hebben, dat is dat we in de Bijbel het omgekeerde hebben. Daar binnen geen mensen onder het woord die zeggen, nou ja, het kon wel zo wijzen, maar het ruchte eerlijk zijn, ik weet het net lucht meer, ja, heb dat verteld, het kon wel zo wijzen. Die Johannes hier, nou, die zei, om 2, 3, 4 keer dat, mijn eigen eren. En hoe heb ik nog, omdat mensen weten dat ik mij wil dwanden houden met Bijbeloers zetten. Ik krijg overal wat ik kom, krijg ik die vraag. Ja, je bent er nou in de consistorie net overgegaan, waar wij hier weer even oppraten. Van die professor uit Engeland, die zei dat van dat evangelie van Johannes, dat volle ouder is als dat de geleerden altijd dachten. Hoe zit dat? Dus ik denk, ik mag dat dan maar op preken. Vliegen, snijden, doe ik het dan net in de gaten. Maar ik denk, ik mag dat dan maar op preken. Van dat mijn eigen zin, dat wordt verteld in de geleerden toch altijd, nou ja, dat het in erbij schreeuwen om meer kracht, om
de leur gevoeld te Jan, dit is echt weer. Hier hoest net onder twijfel in. Maar het is zelfs net zo. Nee, tuurlijk. Nee, hoe kom je erbij dat evangelie van Johannes en die brieven van Johannes en God is licht en Jezus is de waai en dat is, ja, zo hebben ze dat in die tijd net beleven, maar dat hebben ze er een beetje letter van maken. En omdat ze wel wisten dat toch ik wel weer een hele stap verder wie als dat Jezus zelfs ging, hebben ze dat maar je hele vette strepende doen, wie het zelfs schoen en wie het zelfs hebt. Maar dat is zelfs net zo. Dat hebben ze ervan maken. En ook komt die man uit Cambridge, maar het is een Hollander en ik heb wel met hem werken, doet het hier nog in Nederland, hoogleraar weer in Grace. En die zei, ja maar er is wat heel geks in dat evangelie van Johannes, in dat wordt vaak voortvertaald. Het is in de Friese Bijbel ook, schande oer us, Friezen, wij hebben er omheen. Die scène bij die fever. Nou, wie hebben jij het? Ik heb het nog net precies in de holle, maar er wie een fever. Maar dat stiet er helemaal net. Er stiet, er is daar en daar een fever, maar een pildergang. Ze gebruiken dat Sint-Wurg een oorwoord voor, maar dat je zegt maar, daar gelijk moeten doorbinnen, maar als het raait of de zinneskind heel voelt, dan heb je toch beschutting. Heel oerduts. Maak het ik net uit. Maar een fever, maar een pildergang, en die man het uitvoeren, dat is een hele gewone uitdrukking. Er is daar en daar dat en dat, maar dat wordt in die tijd alleen nog maar gebruikt. Dat kan in alleen nog maar zeggen, als dat op dat moment werkelijk zo is. Je kan dat net zeggen, nou je kan net zeggen, er worden in Rome gladiatoren gevechten houden. Nee, dat kunnen wij net zeggen, want dat gebeurt net meer. Mooi oren worden. Doet dit evangelie skreunwaar dat mat net meer als 30, misschien 34 jaar na Jezus in de verrezen is west hebben. En oors zien die lui in die tijd direct zijn. Ja, maar dit kan helemaal net, want die fever die is vernietigd door de Romeinen doet de Joden in opstand kwamen. Dus het kan helemaal net. Haha, wat jou je schreeuwen, jou liegen is voor. Dat wel is zelfs net een bewijs dat alles weer is. Maar het is wel een bewijs dat het net letterlijk betocht is. Maar in die tijd zelfs. Er het een man west en er het meer man west, daar hebben ik vrouwen west. Die dat mijn eigen schoen hebben en die dat opskreun hebben. En dat hebben wij in de Bijbel. We hebben net verhalen van 100 jaar later van, ja die Jezus, dat het nog wat losmaken, hoe zou dat zitten hebben? Nou, dat hoe we sa en sa zitten. Nee, we hebben werkelijk de verhalen van de mensen die het mooi maken hebben. Nou, en dat is toch wel even, na 100 jaren dat er geleerd zijn, nou ja, van ja, iedereen mag leeuwen wat er wil, maar wie weten het vanzelfs net? Ja, wie weet het ik net? Maar wie hebben wel de stem van mensen die het bijvieren. En dat is bijzonder. En dat is een stukje bevestiging of eerherstel of zo gek ben we nou, ik ben net mooi nooit in het kerken dat we naar die woorden luisteren. Het is net alleen nog dat wij ze mooi vinden. Het ben ik werkelijk de woorden van de mensen die het bijvest hebben. En dan is het vanzelfs de vraag, oké, wat hebben die mensen, die Mali en die vrouwen, wat hebben die u te vertellen? En dan hebben we die woorden uit die brief van Johannes. Oh, hij zei het eerst, ik heb het jongen, ik heb het jij, het is werkelijk weer. Maar wat is dat weer?
dan zegt God is licht. God is licht. Daar begint het mee. Of dat is eigenlijk alles. Want het licht, dat veelt iedereen. Het licht is goed. Het licht is in goed. In het licht, door het licht libbet de ierde. Door het licht ben wijder. En in het licht zeg je ik wat goed is en verkeerd. God is licht. En er wien in die tijd ik al meest niet zijn. Nou ja, de goden of God. Ach, dat is bijgeloof van vroeger. Want alles is tafel. Of er is een lot. Of jou moet als meisje de zelfs wat van mij zie in. Dat we nooit verder net eenmaal liet staan. Een God. Nee. Er is een macht die us in het leven roepen het. Er is een macht die een bedoeling het met us bestaan. En ja, wij nemen die God in. Elk volk, elk taal het is hier wat voor. Maar die macht die is er. En die is goed. En dan gaat het er net om van wij heel lekker de liek en Jim zit er lekker naast. En de vrouw is toch lekker schepen en net een product van de evolutie. Daar gaat het net om. Het gaat hier om. Die man die dat mooi maken heeft, die zei, dat lucht, dat het de ierde onrekt. Dat lucht, dat is werkelijk vlees en bloed worden. En dat wie Jezus. In dat lucht, het in wat hij zei en wat hij die de mensen tasprutsen. In de honger rikt. In onrekken. Het lucht het hem zelfs zinlitten in vlees en bloed in het lucht schut ik. Goed us bestaan. Dat hinnenleidt. Giet net onder de ellende en de akeligheid voorbij. Maar rek het dat om. En wil dat goed hebben, zodat alles in het lucht goed is. In het lucht vreegt us, noeget us, roept us op, squat us aan. Maar wij moeten zelfs weten hoe wij u staat dat lucht verhouden. Als wij erop ingaan willen, als we de eigen eten willen, of de handen voor en de eigen dicht in de oren komt u, denk je dat om? Zijt die man die dat mooi maken heeft. En wat moeten we dan? Nou, als we dat nou aannemen, als we nou zeggen, ja, het is ik zo. De vrouw is geen tafel, maar die is bedoeld. En wij binnen net hele kwatte flitskes leven die het verschijnen en dan weer verdwijnen in de nacht. Nee. Hij heeft us op het eeg en hij wil ergens met us heen. We hebben aankomst en we hebben een toekomst. We hebben een huiteloon en we hebben een voorloon. Als we dat dan aannemen, wat dan? Wat moeten we dan? Dat lucht dat de ierde onrekt. Wat vreegt dat van us?
Want staat weer dat in het gebed ik altijd bevraksel die van de. Het is zo mooi. En wat gebeurt er? Een verschrikkelijk soort akeligheid. En wat iedere alleronmeugendste pine en verdriet en wat mensen elkaar aandoen. Nou ja, maar dat doordat dan net. Maar wat er mensen oorkomt. Hoe het lichaam hier te fieteren het, hoe het lippen hier te fieteren het. Wat moeten we dan? Moeten wij dat alle hier oplossen? Moeten we het gewurren laten en zeggen van oké, het zult al je wel, wij houden vol onder de jeta en dan wordt het al je wel beter. Moeten we ons ermee bemoeien? Moeten we ons erin gaan? Moeten we op een of andere manier mee bewegen dat het beste van mij zien? Wat vreegt het lucht van us? En dan zei Johannes die dat mooi maken had. Nou, Jezus rint die man net zo voorbij. Hij jaat dat, hij schudt dat en hij bloot stilstaan. En hij zei het. Maar dat nou zo? Was dat het zo bloot? Was net oors, was net zoen, was net goed en beter? En zelfs wil die zieke dat slachtoffer, net in je slachtoffer, wil slachtoffer wezen. Je wil leven. In romte. In bloeien. En dan zei Jezus, dan moest door het heen komen. En dan moest omrennen, dan moest hij bewegen. En dan denken wij, hoe dan? Hoe dan? Maar het is net een bevel dat Jezus houdt. Het is net een recept. Dat is de bedoeling van die lippen. Dat is de overeenkomst. En dat is dan de romte krijgt. En dat is dan de romte neemst. En dat hoe je net alleen. Jezus, ja, hij gaat weer verder. Maar Jezus zegt net zo, hier is een recept. En rijdt hij er maar mee. Jezus bloot mij die man verboen. Door maar door rooi komen. Ze wij eens zien dat wij dat te jaren oorlogen krijgen kunnen. Door maar omrennen. Ze we eens zien wat voor roemte dat wij van die maatje kennen. Eén ding met die man zelfs dan. En dat is wat dat in een enkele vertaling u voorkomt. Maar Jezus zei het net, kom oorlijn en krijg die bed op en ren dan. Hij zei, door maar oorlijn komen. En jaren die man vragen, wat moet ik dan doen? Nou zegt Jezus, dat die kersentroepen, dat is nog wel 40 jaar opluist. Hij zei het net, krijg dat op en ren er maar heen weg. Ik bedoel, waar zou dat goed verwezen? Waarom had die man maar dat bed onder de eren rennen? Nee, Jezus zei het, zet dat onder kant, doe dat voort. Dat bed maar voort. En zie wie dan eens zien als toch ik herinner kist. God vreegt u net om alle ziekten op deze aarde beter te maken zien. Om alle conflicten in deze wereld op te lossen.
Als je dat ene bij dat tijd vasthoudt. Dat dat nou eens wordt. Laat dat nou eens los. En ze wie dan zien wat wij te jaren uitkomen. Ze wie dan zien als net oranje komen kist. In omdrehen. Dat het Johannes schoen. Mijn eigen eigen. Dat het er opskreun en dat vreegt er us om te leeuwen. Zo werkt het. En ontdek dat. Probeer je dat. In alle jaar hebben we dingen. Die zijn te groot en te machtig voor us. Maar alle jaar zijn er ik dingen. Daar het dat grote en dat machtige. Us krek even in de skeren. En waar wij in die skeren zitten willen. Of zeggen we, wacht je even. Nou maat ik dit en nou maat ik dat en nou was het zo en... Maar daar doe ik net om mooi. Daar doe ik net om mooi. Dat stukje dat ik zelfs over mijn eigen leven te zeggen heb. Dat stukje wil ik broeken. Om de ziekte, of de kwaal, of de pine, of de oorlog, of het verliezen, of wat dan ik maar. Dat stukje dat ik zelfs wat over te zeggen heb, zal ik net daar nog vernielen. Dat vreegt Jezus. Even mij. Van us. En dan ben ik er wis van dat je ontdekken. Dat je een eindje oranje komen kennen. En dat er meer ruimte om je heen is als dat je dacht. En dat dat alle jaar een teken is van Gods bedoeling en van uw toekomst. Geen theologische theorie, maar de stem van iemand die het schoon heeft. Johannes had het schoon. Hij vreeg het us om het te leeuwen. Om het u te proberen. En hij bezwart us dat wat hij schoon heeft, dat wij dat ik merken zullen. Amen.
Wie zullen mij nooit dankje en bidden. En ik ben wend om het gebed uit te sluiten uit uwsheid, maar elk die zegt, ja maar het onze Vader, dat is voor mij volle eigener of volle naaier, of dat doet mij meer, of ik ben beter mij vertrouwd. Dat is vanzelfs kerkelijke goed, of wat voor taal had jou ik broeken. In het licht versteren ze alles. Laat u dan dankje en bidden. Lieve Heer, wij danken jou voor het licht dat we een teken van jouw diepste wezen in schimmel hebben. Dat licht de ierde rekt met de strielen van de zinnen, de kracht van het leven, de verhalen van mensen. Dat licht de ierde rekt in die ene mensen die het jouw leefde belichamen in vlees en bloed, die de tekens van dien het, die de deur verslaan het, die het hier en daar op ieder verschijnt, dat wij hem net vergeten. Wij danken jou voor het licht en wij bidden jou dat wij de eigen daar op rug te horen maaien. En wij bidden jou dat wij de kracht vinden om net uw eigen gedachten, net de macht van het zuster, net de moerdelezers en de burgers, maar de bedoeling die wij zeggen in jouw licht, om die te letten, om daar onvast te houden, om ons daar lieden te letten en daar zelfs tekens van te dwan. Niet lezen binnen uws vermogen. Dat bidden wij jou van jouw kerk wereldwijd. Dat die tekens dwan mij van vrede in een wereld vol oorlog. Dat bidden wij jou van jouw gemeente Jere in Arem en Kimzert en de krieten eromheen. Dat de mensen mij pine en vertriet. De mensen alleenig en die het paard kwijt bidden. De mensen zonder plak en de mensen zonder toekomst. Dat die merken dat hier een gemeente is die het jou naar me draagt en tekens docht van jouw bedoeling. Dat bidden wij jou voor elk van u persoonlijk. Als we op een kruispunten staan van het leven. Dat wij ons lieden litten trouw geest. In een stap, al is het maar één dogge, in de richting van het jacht. En in de stilte van uw het nemen wij van jou de namen in de gezichten die het u bewegen. Is dat Jezus het u leert, zo bidden wij loed op uw hart in de hemel. Laat jou naar mij heilig worden. Laat jouw koninkrijk komen. Laat jouw wil dienen worden. Op ieder die goed als in de hemel. Die jou is jood is duister breed. En voor jou is uw schulden, zat ik wij uw schulden verjoen hebben. En laat ons net in verzieking komen. Maar verlos ons van de kwade, want Joos is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid, woont in eeuwigheid. Amen. Dan ben we daar onder collecte en na het inzameling van de jeften zongen we nog als slotlied op een lied van Peerske, 654.
evangelist het even een pleger. Maar wij gaan verder. Ik heb begrepen dat je me hiernaast een bakje koffie drinkt. Dus ik kan net bij hem lopen, want ik moet nog verder naar een orentjensta. Maar alle jaar op uw eigen moment en uw eigen tijd gaan wij dan weer op huis om het leven in. Wij droegen toch en maar wij dragers wezen van de zijne, van de Allerheerste. Want de Heer, die zie hem zijnig en jem behoort ze. De Heer zie jem, maar het licht van zijn antwoord beschijnen en jem genedig wezen. De Heer zie zijn antwoord naar jem takkeren en jouwt jem vrede.